Oké, eerste duif is al gespot. Tweede duif, of ik weet niet, die zijn wit. Wow, de fuck, waarom zijn de duiven hier wit? Oké, ik denk dat ze vloggen hier niet gewend zijn in Spanje. Ik heb net de meest hatelijke blik ooit gekregen, maar oké. Oh yeah. Mijn lieve ouders gaan mij voeren naar de luchthaven. Ga je mee missen? Ah, hey. En we zijn aangekomen op de luchthaven. Na weer een uur te zoeken naar de parking. Het is niet waar. En kijk, de Kizij representteam is een beetje groter geworden. De rest van de vorige keer is er nog, maar wie is er allemaal bij gekomen? Happy Socks, 2 keer. Shout-out naar Happy Socks voor de leuke dingetjes dat ik al gekregen heb. Zeker dikste shout-out ooit naar Tinawi's. Alles staat in de beschrijving. Ik ga het sowieso weer vergeten. Amerika Today, ook dik shout-out. Ik hou nog altijd van jullie. Dank je voor alles. En Numnut natuurlijk ook, beste sneakerwinkel van Kortrijk. En dankjewel Wind voor mijn prachtige chapsel. Allee, ik denk niet dat ze samenwerken met de NMBS of met de lijn, maar het is dus natuurlijk vertraagd. Natuurlijk weer enkel mijn vlucht. En we zijn aan het triestigste gedeelte denk ik van alle vlogs. Ga je mee missen? Ja, haar mama is aan en ik ook. En Noah ook. Kom als de wind die je voelt en de Oké, even dikke shock dat ding tutte. Ik dacht, het zit niks ergs of zo in mijn tas, maar het is blijkbaar een fout. Goed hoor. Massa stress voor niks. En kijk! Oh my god. Wolken, dat ga ik straks dus niet meer zien. Allee, hoop ik toch. Het is nu bijna tijd. We staan om 5 te zijn en... lol, het is 50. Oké, dus ik ga mij gewoon haasten naar daar. Shout-out naar mijn stiefpa. Die heeft mij goed Afrikaans opgevoed. Op het vlak van op tijd komen. Oké, mensen, mag ik jullie even vertellen hoe spannend dat ik het vind. Het is dus de eerste keer in heel mijn leven dat ik alleen op reis ga. Ik was liever met Pieter op reis geweest natuurlijk, maar ik vind alleen op reis gaan moet je toch 1 keer in je leven gedaan hebben. En omdat hij nu toch nog 2 weken in Amerika zit, dacht ik, oké, het is het perfecte moment. Dus daarom, ja. Oké, het is dus Benidorm geworden. Ik ga dus vertellen hoe dat eigenlijk is gebeurd. Normaal heb ik eigenlijk heel mee reizen en ik heb echt geen idee waar ik ben. En mensen zijn raar aan het kijken omdat ik aan het vloggen ben, don't give a shit. Ja, ik had dus heel mee reis uit de Simple Tanks toen mijn vorig werk, want ja, die hebben mij dus random moeten buiten smijten. En daarom ging dat dus niet. Ik wou dat dus nu gaan boeken, maar dat was allemaal volzet. Dus ja, met dat allemaal volboekt was, heb ik eigenlijk gewoon in het reisbureau gezegd van kijk mevrouw, doe eens zot, kies maar iets. En dat stond eigenlijk echt al super lang op mijn bucketlist. Dat ik gewoon zo wou zeggen van ja, kijk, doe eens zot, kies maar iets. Ik zal er wel naartoe gaan. En het is dus Benidorm geworden, dus ik ben benieuwd. Ik weet er zelf niks van. Nog nooit geweest. Ik had zelf wel het vooroordeel van dat is enkel voor oude mensen. Maar kijk, nu gaan we zien dat het vooroordeel klopt of niet. En er is nog een vooroordeel dat moet bevestigen. Maar even tussendoor. Volgende keer Pieter. Als we samen op reis gaan, cadeautje kopen voor mij, dank u wel. Ik was deze week ook bij M&M moest nog een interview gaan doen. Dus ik was aan het vertellen dat ik op reis ging gaan. En ik had gezegd dat het via het reisbureau was. Want ik heb dat via TUI gedaan, het reisbureau. Shout-out naar jullie voor de goede hulp, dankjewel. En dus ik zei dat bij M&M van ja, het reisbureau. En ze keek mij zo aan van... Girl, reisbureau. Blijkbaar doen er dan niet veel mensen meer, beginnen ze meer en meer online te boeken. Dus in de komende vlogs ga ik jullie dus tegendeel bewijzen dat Benidorm niet voor oude mensen is en dat reisbureaus hopelijk toch wel nog altijd in zijn. En wel lekker spook, het is hier overexposed lights. En dat is dus daar gaan de vlogs vooral een beetje over gaan. Ik ben zonder planning naar daar gaan. Ik heb niks van monumenten opgezocht op voorhand. Ik heb gewoon gezegd, kijk, ik ga mij laten verrassen. Ik ga dat toekomen, wandelen, iets zien. Misschien de tweede dag dat ik wel dingen ga opzoeken. Maar het is dus eigenlijk een verrassingsvlog, zowel voor jullie als voor mij. Ik weet zelf niet wat er gaat gebeuren. Oké, mensen, dus we zitten eindelijk op het vliegtuig. Ze hebben hier van alles van boekjes. Je kunt hier eens massa's dingen kopen. Op het vliegtuig zelf, like parfumuurwerken en zo. En like frietjes. Gewoon een halve McDonald's hier. Ik heb hier wel één iets te zien dat ik echt handig vind. En NMBS mag daar serieus een voorbeeld aan nemen. En dat zijn oortjes. Orient NMBS doet dat ook. Maak dat jullie conducteurs oortjes verkopen op de trein. En dan hou ik van jullie. En natuurlijk nog een dikke shout-out naar Komono ook natuurlijk. Is it real? Could this be a new beginning? Ooh, my whole world falls apart with just the thought of you. But there's a fire in my soul that keeps me spinning. Voilà, ze
we zijn eigenlijk geland. Het is nu ondertussen 4. Dus van nog niet zoveel later. Ja, een half uur later dan normaal. Maar oké. Ik ga nu de valies gaan halen. Het is hier super mooi weer. En er is mij één iets opgevallen terwijl we boven Spanje aan het vliegen waren. Er zijn kapot veel mensen echt bij het zwembad. What the fuck? Is dat hier goedkoop of zijn jullie gewoon allemaal rijk? Ik snap het niet, maar oké. Ik ben net afgestapt van de bus. Het is hier 380 graden of zo. En nu ben ik dus aan het wachten op de taxi naar het hotel. Voilà, ik ben aangekomen aan de straat van het hotel. En ben al super blij, want er is een Burger King in mijn straat. Wauw. Ik heb ook al andere goede dingen gezien. Oh my god. Oké, ik weet niet wie dat er allemaal heeft gekeken naar de Portugal vlogs, maar... zijn dat hier dus ook, hè. Fuck. En like of dat nog niet erg genoeg is, mensen, ben trouwens sarcastisch bezig. Voor mij is het super, maar voor mijn portefeuille iets minder. Zie ik dat er ook een Douglas is. Dus ja, ik ging geen make-up mee kopen. Maar zo maak je het mij wel moeilijk, hè. Oké, eerste duif is al gespot. Tweede duif, of ik weet niet, die zijn wit. Wow, maar kijk, ik ben dus aangekomen. The fuck, waarom zijn de duiven hier wit? Oké, ik denk dat ze vloggen hier niet gewend zijn in Spanje. Ik heb net de meest hatelijke blik ooit gekregen, maar oké. Ik ga inchecken in mijn kamer, het is op het 5e verdiep. Oké, spannend. 521, hier is het. Oké, ik ben echt benieuwd. Ik hoor hier wel veel lawaai, maar oké, dat boeit niet. Ik ga ook lawaai maken. Oh, wow. Precies Griekenland of zo. Oh, kapot mooi. Badkamertje daarbij. Oh, zeg alsjeblieft dat het een douche is. Ja, yes, het is een douche. Maar ik ga zo'n bad douchen. Oké. Yes. No shitting with a view. Talking about a view. Oké, ik ben benieuwd. Heb ik uitzicht? Nee. En ik ben blij dat ik hier eindelijk ben. Oh my god. En kijk, je ziet er nog altijd mijn verbrandheid van in Portugal. Oftewel is dat nu weer rood omdat ik even in de zon heb gelopen. Ik weet niet. Nu gaat mij al sinds goed insmeren. Ik moet van smeren, mama. En ik heb veel leuker gezelschap ook deze keer. Kijk, ik heb heel het bed voor mij alleen. Geen mensen die mij zeggen dat ik moet vermageren of zo. Ik heb niet zoveel mee. Het valt echt wel goed mee. Ik shout-out naar mijn werk. Ik heb 3 stuks mee van mijn werk. Namelijk deze jumpsuit nog nooit aangehad. Ik heb hem nog maar net gekocht. Gaat wel zien nog. Dit kleedje waar jullie allemaal fucking gek op zijn. Maar nee, je kunt het niet meer krijgen, jammer genoeg. En dan nog dit kleedje ook. Het zwembad sluit hier om 7 uur, dus dat is nu net gesloten. De bar ook, allee, het zwembadbar. De jacuzzi ook, de gym ook. Het is echt leuk dat je dat hier allemaal hebt. Tot nu toe ben ik echt al tevreden. Like, ja, het is ook rustig, het is goede airco hier. Thanks Lord. Oh my god. Ik heb wel iets gezien voor naar diner te gaan. Mag je niet vakantieachtig gekleed zijn. Je moet classy gekleed zijn. Dus dat maakt dat ik elke avond mijn mooiste jurkje of zo moet aandoen. Ik ben klaar. Ik heb dus een jumpsuit aan. Allee, een playsuit meer. Het lijkt op een kleedje. Maar ik heb die dus 4 jaar geleden gekocht in Forever 21. Ja. Die winkel heeft effectief nog bestaan. Ook ik heb mijn haar in een staart gedaan. Ik sta daar niet mee. Ik lijk op een aardappel daarmee. Maar het is veel te warm. En ook ja, ik weet niet. En natuurlijk moet compleet zijn met nog een klein accessoire. Dikke shout-out. Thanks naar Odette Lunet. Look at the box. Oh my god, guys. Kapot mooi doosje. Het gaat echt super nice open. Kapot mooie bril ook. Ik ben echt verliefd. Dus dankjewel. Ik heb die gekregen voor de première van Atomic Blonde. Trouwens mensen, ja. Die film komt dus uit 15 of 16 augustus of zo. Denk 15. Ik heb naar de première gaan kijken. Ik ga eerlijk zijn. Het is een ingewikkelde film. Like, moest je zeggen aan mij over wat gaat het of leg de film kort samengevat uit. Ik zou het echt niet kunnen. Ik weet gewoon dat het fucking lekkere wijven zijn. Nou jongens, als je 2 wijven wil zien. Ja, ga gewoon gaan kijken. Kijk voor de wijven alleen. Maar ik moet wel zeggen, het artistieke deel is wel top. Like, het is echt, de kleurcombinaties zijn mooi. En de scènes zijn zo, allee, ja, ik weet niet, ik vind de ruimte is heel mooi waar dat zo allemaal opgenomen is. Het past echt goed bij elkaar. Dus het is wel een mooie film. Maar het verhaal is iets minder mijn ding. Het is een actiefilm, daar dan sowieso al iets minder voor. Maar toch, ik heb wel zeker genoten. Het was echt een toffe avond. Merci ook aan iedereen dat daar was. Merci aan iedereen die geholpen heeft. Dus Universal, Kinepolis en zeker ook Hannes. Dankjewel Hannes. Hannes heeft al zoveel voor mij gedaan. Hannes heeft ook al zoveel keer mij gepromoot. Dus moesten jullie Hannes niet kennen, ga zeker naar zijn kanaal gaan kijken. Maar ik denk dat jullie hem ongetwijfeld wel al kennen. Geef hem veel likes en zo. Veel duimpjes, lieve reacties en zo. En abonneer op hem. Geef hem liefde. Because he deserves it.
Ja, oké, ik ga nu nog een wandelingetje gaan maken in de straat. En daarna, ja, tussen 8 en 10 mogen we eten. Dus ik ga het gaan eten. Ik ben benieuwd. Ik weet niet als het voor iedereen hetzelfde eten is of als je mag kiezen. Als je mag kiezen, dan gaat het me hier zwaar uitleven. Ik ga mijn zonnebril aandoen. En ik ga naar de stad, liefste mensen. Wauw. Kijk, die fijne afwerking. Hey liefste mensen, het spijt mij. Aan de ene kant wel, aan de andere kant niet. Ik heb dus mijn eerste avond, ja het is raar, een avondvlog in 2 delen gesplitst. Anders ging het hier een vlog worden van 30, 40, 50 minuten. En ik heb ooit aan jullie gevraagd, wat heb je liever, 1 lange video of 2 korte video's? En jullie zijn zelf ook 2 korte video's. Dus bij deze heb ik de eerste avond in 2 gesplitst. En is dit dus gewoon mijn aankomst en zo. Je ziet nog niks van wat er die avond is gebeurd. Maar ik ga je zeggen, het was wel een heel toffe avond. Ik heb al speciale dingen gezien dat ik niet verwacht dat ik ging zien. Dus bij deze wil ik jullie zeker warm maken voor de volgende vlog. Als je dat nog niet gedaan hebt, subscribe op mijn channel dat je hem zeker niet mist. Volg mij ook op Instagram voor de foto's. En dan zie ik jullie terug in de tweede Benidorm vlog. Waar dat jullie ook nog andere dingen gaan zien. Bedankt voor het kijken. De linkjes staan hieronder. En dan wil ik jullie nog een fijne avond, middag, ochtend, dag, nacht, leven, whatever toewensen. Tot ik er weer zie. Met of zonder witte duiven. Goed, doei!